Dan heb je nog een wedstrijd van ons uit het amateurvoetbal te goed. Met dank aan Cor Bruisten voor de beelden. Voor de tweede keer dit jaar stond Slekker Boys en Sint-Joost tegen een in het veld. Ze moesten nog een restaurant doet spelen van een wedstrijd die eerder gestaakt werden. Dit gebeurde er een ongelukkige boetsing. Ferdinand Francot blesseerde zich zodanig vorige maand dat er een ambulance aan te pas moest komen. Hij bleek een aantal ribben te hebben gebroken. Omdat de blessurebehandeling zo lang duurde en het letsel zo ernstig was, hij neemt eens maar zin om te voetballen. En nog een maand later heeft de speler er nog altijd last van. Het weet gelang wie het is er nog aan het revalideren. En dat zal nog een maandje of 2 duren. Dus... Heb ze vervanging vanavond? Het hebben we altijd. We moeten altijd voor vervanging zorgen. Dus we hebben 14 man mee heen, dus daar doen we het ook met. Zongen Francot dus, maar met nieuwe zin stingen beide ploegen met een 0-0 stand klaar om het restant te spelen. En in de openingsfase is Slek het gevaarlijkste. Het afstandsshot is net te hoog gemikt. En gelukt dus voor keeper Job Wilms van Sint-Joost. En daarna is ook Slekker Boys nog steeds het gevaarlijkste. Een grote kans en de bal op de lat. Spectaculair moment uit die eerste helft. En dan is de aanval nog niet helemaal voorbij. Kan de bal weer weggewerkt worden. Een shot misschien vanuit de tweede lijn. En opnieuw staat het vizier van Slekker Boys schetterhoog. Drukken die ballen, zullen we maar zeggen dan. Bal naar de zijkant. Daar staat Mugisha Wahab. Wahab heeft een mooie actie in hoes. Afleggen nou, maak hem maar af. Oh, de bal stuitert op. Wat een kans was dat. Voor invaller Gerard van Kempen. Het zou bij 0-0 blijven in de eerste helft. En kregen we dan wel doelpunten in de tweede helft? Dat is natuurlijk de vraag. Jawel, die kregen we. Het is de aanvoerder van Sint-Joost, Michael Schepers, tijd gescoord. Met een bekeken belke over keeper Kevin Heidhuizen her. En hij brengt de gasten toch wel onverdiend op voorsprong. Want heel veel waren ze nog niet te vinden voor de goal van Slekker Boys. Nu is het dus Sint-Joost op voorsprong. De actie aan de zijkant is van Rick Penners. Penners trekt naar binnen en kan misschien uithalen, maar het shot wordt geblokt. In tweede instantie dan toch nog Slekker Boys in balbezit. Komt er nog een shot. Mugisha Wahab. Het de bal afgegeven en dan de goal. Het is Dennis Doormans die de gelijkmaker scoort. Maar daar is Slekker Boys nog niet tevreden met. Ze willen winnen van Sint-Joost. En dat ze ook aan de huis bij de doelpuntenmaker Dennis Doormans. De laatste kans van de wedstrijd is echter voor Sint-Joost. Het shot en een prachtige redding van keeper Kevin Heidhuizen. Hij voorkomt dat Sint-Joost hier met de 3 punten vandoor gaan. Want het zou eindigen in 1-1. De ploegen delen de punten. En beide ploegen zullen niet meer aanspraak maken op een plekje in de na-competitie dit seizoen.